het Nonke Buske in Schinveld. Ontstaan uit het levenswerk van Thij Berkers, een Schinveldse kleermaker die zich zorgen maakte over de toenemende consumptiemaatschappij en het verdwijnen van het traditionele plattelandsleven. Om die oude manier van leven te bewaren, begon hij vanaf de jaren 70 oude vakwerkgebouwen, gereedschappen en gebruiksvoorwerpen te verzamelen en te restaureren. Tegenwoordig wordt het met een groep vrijwilligers in stand gehouden, maar dat wordt steeds moeilijker. Verschreven om vrijwilligers. De gemiddelde leeftijd van de vrijwilligers die is vrij hoog, moet ik zeggen. Jonge aanwas is heel erg welkom. Ook niet alleen voor het bakken, maar ook voor het tuinteam, voor het technisch team. Die wat op zondag gastheer en gastvrouw willen spelen. Of eventueel die wat willen gidsen op de Doordeweekse dagen in de groepen komen. Dus vrijwilligers zijn meer als welkom. Martin werd bakker bij Nonke Buske na een bezoek tijdens een wandeltocht. En toen kwam ik erachter dat alles met vrijwilligers gebeurde hier. En ik heb hier toen een gesprek gehad met een van de dames, die was toen net verzorgd. En die gaf aan dat ze bekkers waren aan het zoeken. Ik zeg, bekkers aan het zoeken? Ik zeg, ja, dat geeft mij maar op. Dus mij wordt opgeschreven. Ik naar buiten, naar Rob. Ik zeg, ik heb me opgegeven als bekker, die zoeken bekkers. Dat geeft me ook maar op. Dus John hoort dat. Oh, dat geeft me ook maar op, zegt John. Ik kom hier verschillend en ik heb al aangegeven, ik wil die komen bakken, maar ik hoor nooit niks. Dus zodoende zijn we noemen 3 man van de wandelclub, die inmiddels ter zielen is. De grenslopers, waar dat in dit heet, zijn we hier als bakker terechtgekomen. De bedoeling is dat we in de gedachtenis van Thij Berkers alles handmatig proberen te doen. Nou, je ziet hier, we zijn dus toevallig met de abrikozenvla aan de gang. Er zijn op dit moment 4 of 5 mensen die dus vrijwilligers zijn, die hier dus iedere zaterdag het soort bakkersvak uitoefenen. En is de bedoeling dat zo gauw we die vlagen bakken hebben, dan wordt die zondagsmorgen van de keukendienst wordt die gesnooien. En is de bedoeling dat de mensen van zondagsmorgens dan machtelijke vlagen krijgen. En we hebben de soorten van kiesje, abrikozen, appel, pruimen en linzenvla, die hebben we dan ook. En we hebben nog wat meer vla, maar die moeten we helaas elektrisch bakken. We zijn nu bezig met de linzenpruimenvla. Oud-bakker Jos Jacobs uit Schinveld heeft de leiding over de bakkers, die natuurlijk eerst in spoedcursus vlaaienbakken moesten ondergaan. Jos zag over dat hij ook workshops, dus we hebben een aantal workshops gevolgd bij Jos. €24, 2 vlaaien gemaakt, die kregen we met de hoes, dus dat workshop dat was gratis. En zo zijn we hier begonnen en dat is zo 13 jaar geleden. De grote vraag is natuurlijk of de bakkers van Nonke Buske zelf ook grote afnemers zijn van hun maaksels. Ik heb jaren gehad, elke dag een stuk vla. En nu de laatste tijd begint het een beetje minder te worden, omdat ik denk, ik moet toch godverdomme een beetje op mijn figuur letten. Ik wil geen blauwtje lopen bij de dames, die allemaal op zondag komen. Dat is flauwekul natuurlijk. Maar goed, de vlaaien zijn altijd even heerlijk, moet ik zeggen. Is dit zo'n beetje wat er morgen gegeten wordt? Ja, dat zijn 30 vlaaien wat hier nu staan. Dan komen er dadelijk nog 12 bij ongeveer. En dan moeten we het dan morgen en de komende week mee doen. Smakelijk. Dankjewel. Dat is wel het best lukken, denk ik.